Het mooie aan koper is natuurlijk, het is sowieso heel mooi materiaal om mee te werken. Je kan haast van alles mee doen. Als je gewoon echt koper hebt, die busjes, dat is messing. Heel precies, ik gewoon geel koper, maar het is messing. Dat is een beetje harder, maar uiteindelijk doe je met koper, je van haast boetseren. Als het echt een beetje goed uitgloeit hast, dan is het een zachter boter. Dus doe je dat zelfs met meidje was door mijn worst. En dat had een heel mooi glas. En ja, ik vind het gewoon een heel mooi materiaal. En oren die hard weer van steen en oren hard weer van iets anders. Dus, maar het is gewoon prachtig om er iets van te maken. En het feit dat het iets maakt, dat is natuurlijk ook wel prachtig. Dat je gewoon een eindproduct hast, toen levert iets aan. En in mijn geval is het vaak ook altijd nog heel iets speciaals. Mensen die vrij ergens om. Die Celine had ik eens een keer bezig, want ik kan mijn letters van een graaf houden. En die letters moesten omsmolten worden tot een PMZ-knopen. Waar dan initialen in kwamen. Nou ja, dat ben wel heel bijzondere dingen. Dat was die een keer, dat ik nooit weg. En dat maakt het gewoon heel mooi. Dat is gewoon elke keer iets maakt als mijn verhaal, om zo maar te zeggen. Nou, dit is een poffertjesplaat. En nou is in dit geval is er een poffertjesplaat met pompenbladjes erin. Die heb ik speciaal voor deze dag even gepakt, ja. Maar ik maak dus regelmatig poffertjesplaten. Ik was een professionele poffertjesbakker. Ik vreeg wel eens een keer met degene waar ik zo'n leveren van, nou, waar gaat dit nou heen? Nou, de ene keer dan komt er, oh, dit is hier in Israël daar. Oh, dit is hier in Argentinië daar. Dit is hier in Engeland daar. Of dan komt hij uit Engeland oer om het spul op te halen. Dus, grote kans als er in het boetenland bent en du was de poffertjes ha, dat de poffertjesplaat die daar verbruikt wordt, dat die hierbij komt.